De eerste hittegolf van dit jaar is een feit. De temperatuur liep vanmiddag in Limburg op tot meer dan 30 graden. Hittegolf geldt officieel alleen voor Midden-Limburg. De warmste dag van het jaar was het tot nu toe. Alle ogen waren vandaag gericht op het weerstation in Haller, het weerstation van El. Ja, dit is een van de ruim 30 KNMI-weerstations in ons land. En dat meten ze allemaal op deze manier. Dus in het open veld, boven kort gras. En met die sensorhut, in die sensorhut staat een thermometer en daar wordt automatisch de temperatuur gemeten. En dat is vandaag op een hele bijzonder moment. Het weerstation ligt op de grond van melkveehouder Marcel. Zijn boerderij ligt in El en heeft een belangrijke taak. Ja. Kijk, wij komen hier dagelijks langs het weerstation. Die afspraak hebben we met het KNMI gemaakt om de instrumenten te controleren. Kijk, want hier zie ik alweer wat aanslag zitten. Van spinnenwebben. Zo, die is dan weer in orde. In het begin vond ik het wel spannend, dan denk je, dit is allemaal nieuw. En ik moet zeggen, we hebben ooit de koudste periode gehad in Nederland natuurlijk. Als je hier rondom kijkt, dan zie je ook wel dat het een heel open gebied is hier. En dat vonden ze wel dat was een van de belangrijkste voorwaarden voor een weerstation. Ja, hier op deze hete, toch wel afgelegen plek ligt een van de weerstations van het KNMI. En vandaag worden hier opnieuw tropische temperaturen gemeten. En dat is nu genoeg voor een hittegolf. Afgelopen zaterdag had men hier al ruim 30 graden. En ook gisteren 30,1 graden. Ja, en dat was het enige KNMI-weerstation dat een tropische dag had. En vandaag ook meer dan 30 graden, de derde tropische dag. Kijk, en met gezond maaien dan kunnen we die paddenstoel, zo noemen ze dan de paddenstoel, die kunnen we dan even lostrekken en dan doen we die verplaatsen. Kijk, en dan kunnen we de rest ook maaien, maar die moeten ze echt tot onderin erin zitten. Ja, morgen wordt de lucht wat droger, ook minder warm, maar nog altijd ruim 25 graden. En ik verwacht vrijdag ook in Zuid-Limburg, ook in Noord-Limburg temperaturen van 30 graden of net erboven. En dat zou dan voor die regio's ook de derde tropische dag kunnen zijn. Dus dan kunnen we vrijdag ook elders in Limburg spreken van een vroege hittegolf in mei.